Dit zijn mijn opgemaakte producten van januari en februari. Ik begin met mijn favoriete merk Shiseido. De dagcreme. Die de Wrinkle Resist. Speciaal voor mijn leeftijd natuurlijk. Ik gebruik deze al heel erg lang. Ik ben er hartstikke tevreden over. Inmiddels is de verpakking vernieuwd. En zijn de ingrediënten ook weer wat vernieuwd. Dus die gaan we ook uitproberen. Shiseido van dezelfde lijn. De Wrinkle Resist. De nachtcreme. Ook helemaal prima. Die is iets vetter als de dagcreme. En die ga ik ook gewoon zeker in de nieuwe pot weer gewoon opnieuw kopen. De creme van Shiseido. Dit is niet van de Wrinkle Resist lijn. Maar van de Nutri Perfect lijn. Ik heb eigenlijk geen idee waarom ik die gekocht heb. Want die lijn koop ik eigenlijk nooit. Maar op zich was het een prima crème. Maar de volgende keer koop ik toch gewoon weer liever de crème die bij mijn dag- en nachtcreme past. Van de Wrinkle Resist. Is een body lotion of body emulsion in dit geval. Het is een heerlijke, luchtige body lotion. Gewoon prima. Niks bijzonders. Ik koop hem gewoon af en toe als ik zin heb in wat nieuws. Wat ik wel ook altijd koop is van de Body Creator line. De Boost Firming Complex. Dat is speciaal voor de huid van het décolleté. En een beetje voor de busten. Om wat steviger te houden. Het is een niet vette crème. Die gewoon de hele dag lekker je huid voedt. Dus speciaal voor het décolleté. Het valt me op eigenlijk heel veel smeersels die opgaan en minder make-up. Maar ik heb ook de foundation opgemaakt. Dit is mijn all-time favorite. De Syngro Glow Foundation. Hij gaat er helaas uit. Dus ik ben benieuwd waar Shiseido opnieuw mee komt. Dit is een foundation die ik gewoon heerlijk vind. Omdat hij een natuurlijke glow geeft en toch niet te veel glanst. Ook van de Benefiance lijm. Lekker voor de lippen. Je krijgt er volle lippen van. De contouren blijven er glad bij. En nou ja, voor onder een lipstick of gewoon voor overdag zonder lipstick. Wat je maar wilt. Gewoon lekker. Vorig jaar hebben Evelien en ik kennis gemaakt met de producten van Alice Bronte. Dat is een Spaans merk. We hebben alle producten van de lijn ongeveer uitgeprobeerd. En nou ja, een paar zijn er dus op. Dus dat ga ik nu vertellen. Dit is de Gold Foam. Daarmee begin je met het reinigen van de huid. Er zit 24 karaat goud in. Een heerlijk product, een heerlijke reiniging. Ruikt lekker, heerlijk, prima. Nachtcreme. Althans, op de site staat dat het een nachtcreme is, maar je kunt hem ook gewoon gebruiken voor overdag. Maar er zit dus geen zonnefilter in. Dat zou je dan nog wel toe moeten voegen met een eigen zonneproduct of een foundation overheen of wat je ook wilt. Maar het is een... Zeker een crème die je ook overdag kunt gebruiken. Niet vet, wel heerlijk voedend. Heerlijk. Een paardje onder de oogcremes van deze lijn. Dat is de Addict Eye & Lip Cream. Dat is ook een heerlijke zachte oogcreme. Niet te vet. Gewoon wat je ook overdag en 's avonds op kunt smeren. Microneedling mesotherapie behandeling. Bij deze behandeling horen dan weer aparte producten. Om te beginnen een serum. Uit de Alice Matte Line. Een serum voor je gezicht, je hals, je décolleté. Ik zou deze lijn niet aanbevelen om zomaar te kopen. Maar echt alleen in combinatie met de microneedling behandeling en de mesotherapie behandeling. Micellair water. Je kunt er dus je make-up mee afhalen, vind ik zelf niet zo goed gaan. Ik gebruik dan altijd nog eerst de Gold Foam en daarna dit zachte micellair water om het te reinigen. De dag- en nachtcreme. Hij is niet zo voedend, lijkt. Het is wel voedend, maar je voelt niet dat hij voedend is. Omdat er siliconen in zitten, trekt het namelijk een beetje aan je huid. Niet heel comfortabel, maar wel nodig bij de behandeling. Je kunt er ook nog, als je dit al gebruikt hebt, gewoon nog even een normale dag- of nachtcreme overheen smeren. Het serum van Alice Bronte. Ze hebben genoeg serums, maar ik heb gekozen voor het Perfect White serum. Omdat ik hier wat bruine vlekjes heb. En dit is een serum dat je alleen 's nachts kunt gebruiken. Niet overdag, omdat er pielende effecten in zitten. En dan kan je huid te veel verbranden. Dus alleen 's nachts gebruiken. Ik heb zelf gemerkt dat het mijn huid heel erg helder maakt. Het is ook prima voedend. Ik vind nou niet per se dat de bruine vlekjes verdwijnen. Ze worden wat lichter, maar ze verdwijnen niet. Het is wel een heerlijk serum overigens.
Chons, die smeer ik gewoon iedere dag. Dus die gaan ook heel veel op. Deze van Philosophy vond ik echt zo lekker. Maar hij is niet meer te koop. Het was de Ballad Rose. Ja, ik hou nou eenmaal van bloemengeuren. En buiten dat vond ik hem ook gewoon de hele dag lekker gewoon aangenaam aanvoelen. Maar helaas, hij is er niet meer. Van Blue M, een tandpasta die naar honing smaakt en naar pepermunt. Hele rare combi als je het in het begin proeft. Of proeft, nou ja, zo doe je dat niet bij een tandpasta. Het is een heel erg mooi merk waar we ook meer producten van hebben gekregen en die allemaal even fijn zijn. Het is geen goedkoop merk, maar het is wel gewoon prima. Louis Widmer, ook een merk wat al zo lang bestaat en ook weer een body lotion. Deze heb ik opgebruikt in de wintermaanden toen het echt koud was, want het was voor de zeer droge huid. Ik heb op zich niet zo'n droge huid, maar als het echt vriest dan willen de armen en benen nogal eens wat droog aanvoelen. Daar is deze gewoon prima voor geweest. Ik zou hem ook zeker als het straks weer koud wordt opnieuw kopen. Vichy Deo. Eigenlijk koop ik van Vichy alleen de deo. Oh nee, en de oogremover, maar die is nog niet op. Deo, hartstikke goed. Ik gebruik hem al jaren. En het is een roller, daar ben ik fan van. Ik hou niet zo van spuiters. Gewoon een prima deo. Ook een prima merk verder natuurlijk. Primer van Urban Decay. Op zich een prima primer. Maar ik zou hem niet opnieuw kopen, omdat ik de verpakking gewoon hartstikke lelijk vind. En daar word ik niet blij van, dus dat doe ik niet meer. Van Guerlain, een gezichtsprimer. Guerlain, een prima merk, maar ik vind deze primer moi. Zo van moi. Ja, doet het nou wat? Nee. Zijn mijn poriën minder zichtbaar? Nee. Voelt het goed aan? Ja. Maar nee, ik koop hem niet meer opnieuw. Wow, zul je zeggen, wat is dit? Nou, wow. Dit is, ik zal het even openmaken. Een borsteltje. Met een, lijkt een oogschaduw, maar dat is het niet. Het is om je haaruitgroei bij te werken. Ja, het is een beetje een hulpproduct als je de kapper wat wil uitstellen. Maar langer dan een week of twee, drie gaat het niet. Want het is echt gewoon voor de eerste centimeter die uit gaat groeien op je haar bij de scheiding. Prima product, het werkt prima, maar het is voor 2 à 3 weken en dan moet je alsnog naar de kapper. Deze van Chanel. Revolution de Chanel in prima mascara. Ik vond alleen het borsteltje, ja, het was een revolutionair borsteltje, een beetje dikkig, maar het werkt wel. Zou ik hem opnieuw kopen? Misschien, maar niet per se. Ik ben toegekomen aan de laatste producten. Dit zijn de producten van het Duitse merk Dr. Jugheim. In Nederland nog niet zo bekend, maar in Duitsland en in Oost-Europa hartstikke groot. Het is ook een prachtig merk, een high-end merk, niet goedkoop dus, maar zulke mooie producten. Ik ga er een paar laten zien. Bye Bye Cellulite Crème van Dr. Jugheim is het de bestseller. Dat is het eerste product waar Dr. Jugheim bekend mee is geworden. Ik heb een review erover geschreven op beautytype.nl. Deze crème, nou ja, ik gebruik hem nu ongeveer 3 jaar en in de zomer wat meer als in de winter. Het resultaat blijft, als je hem blijft gebruiken, ja, stop je ermee, dan neemt het resultaat weer af. Maar het is gewoon een crème die echt, echt helpt. Dit is de 4 Weeks Forming Crème, speciaal voor de décolleté en de borsten stevig te houden. Er staat ook in de omschrijving dat het de borsten zou vergroten. Dit vind ik nergens op slaan, want dat is ook gewoon niet zo. Ik denk dat ze bedoelen dat doordat de huid steviger wordt van borsten en décolleté, dat het gewoon er voller en groter uitziet. Maar het is een heerlijke crème. Dr. Jugheim, een lippencrème, die gebruik ik 's nachts. En ik kan ook eigenlijk niet meer zonder. De paar dagen dat je de crème gebruikt, denk je, wow, mijn lippen branden weg. Want er zit namelijk gewoon echt peper in. Nou, waar is dat voor nodig? Krijg je natuurlijk lekkere volle lippen van. Zo voelt het, maar zo zien ze er ook uit als je 's ochtends wakker wordt. Als je hem overdag wilt proberen, ook goed. Doe dat niet gelijk de eerste week dat je hem gebruikt. Want je lippen branden gewoon echt weg. Maar je raakt eraan gewend en daarna is het gewoon een heerlijke, comfortabele crème. Nou ja, als je hem gebruikt, je kunt gewoon niet meer zonder.
Dit is mijn laatste product wat opgebruikt is deze 2 maanden. Dit is de 3D Body Lift. Het is een ultra firming cream. Speciaal voor de gedeelten die, van je lichaam die echt verslapt zijn. Zoals de binnenkant van je armen, misschien je buik, binnenkant van je benen. Het is ook een te dure crème, namelijk €180 voor 100 ml om over je hele lichaam te gebruiken. Dus alleen op de gebieden die verslapt zijn. Ik heb hem 2 keer uit, dus 2 potten gekocht, 2 keer uitgeprobeerd. Ik vind het resultaat niet geweldig en zal het zeker voor deze prijs dan ook niet aanbevelen en zelf ook niet meer kopen. Het is een lekkere crème, maar het resultaat is minimaal. Zo, dit was het dan, de vlog. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben. Doei!